Goedemorgen Koga, Sterren Williams die zo wat praat. Ons is hier bij die Beizing project hier in Eastern Apisdraai. In die begin het hulle een contracteur gekregen, wat maar een jaar en een paar maanden gestig geweest het, wat hulle zo'n grote project voorgegeven het, van 1500 huizen bouw. Hier staan die huizen, zoals jullie kan zien, hier achter, hier staan van die huizen wat hulle eerst gebouwd het. Dat is nog niet klaar. Die huizen wat hier zo staan, zoals jullie kan zien, hier zo staan huizen hier wat leeg is, wat kracht in het, water, alles in het. Hoekom kan ons in onze huizen komen? Hier is mensen wat al 15, 17 jaar al terug huizen aanzoek doen het voor huizen. En Jeffreys Bay heeft nog nooit zo lang gewacht voor huizen niet. Hoekom dan nou? Hier is oude mensen wat hier in huizen zitten, wat hier zo staan achter mij. Maar hier is jong mensen wat getrouwd is, wat in huizen zit. Hoekom kan hulle dit voor de oude mensen hier hier niet? Andere mensen kunnen maar nou wachten. This is Usandile Tom, also a beneficiary of this 1.5 houses here in Jeffreys Bay. I'm also in a list of being to have one of these houses, but it's been long. So we are very concerned about the story of these houses, and also the list of these houses. They are keeping the list for themselves. So we want the municipality and the human settlement to work with us. Sila le makhaya, sila le shati.